Lieve Stefan, precies 614 dagen geleden vroeg je mij ten huwelijk. Vroeg je mij ten huwelijk tijdens onze vakantie in Lapland. Wat was ik blij. En hier staan we dan eindelijk tegenover elkaar in het gezelschap van onze vrienden en onze families om ja te zeggen tegen elkaar. Je bent de man die me accepteert voor de vrouw die ik werkelijk ben. Ik neem je dus vandaag met al je fouten en sterke punten, zoals ik mezelf aanbied met al mijn fouten en sterke punten. Ik kies voor jou vandaag en voor altijd en ik zal altijd voor jou blijven kiezen. Ik hou van jou. Liefste schat, een paar weken geleden vroeg hij mij waarom wilt je met mij trouwen. Op dat moment kwam ik niet verder dan omdat ik u graag zie natuurlijk. Deed me wel beseffen toen dat ik dringend aan mijn gelofte voor vandaag moest beginnen. Eerlijk gezegd had ik nooit gedacht dat ik hier ooit zou staan. Ik heb van kleins af gezegd dat ik niet zou trouwen en toch staan we hier vandaag samen. Als je maar de juiste persoon tegenkomt. Stefan en Natasha. Voortaan zal deze gemeenschap jullie beiden beschouwen als gehuwden. Leef voor elkaars geluk. Wees één hart, één geest, één lichaam, één leven. Want, beste mensen, wat wij hier vandaag verbonden hebben, zal geen mens ooit nog kunnen scheiden. Thank you.